plugno zo rondin credeve bahivana ma romana ag anau mevel Belgique voyant oh rehen un gleve mado do me Belgique wat digourdir kals vidi vest a je wist wat ik kon dan het touw met op een onze tappen val men gaan dat touw a geen reizen dat touw maar allee die vrek meeste van de bij die toeren toe de tude hebben is aan de ons a Belgique de uur ja maar had leider in rijden ja maar dan gaan we waar aan de ons ah ja la naar de Belgique redden die dan de guanya genem ben is aan de ons. Oh, hoe ga ik kalde. Ben hij nog die met mijn straat allee. Dan gaat was aan de ons. A Belgique ha, wat doe je? Voor lekker bij zalwazen. Salerman naar je. Wow, ben tuut bij een dolwazen. Oh la la, penos gaan we door. Bon, laten we die aan zien hier. Want toen agora juist op pispe mocht, le méchoui vigretten daar. Juist a laket waar krizendol. Ag een notroulai de Belgique, 2 ans maar brummen, à la der. Ag waar door fourchettes wazen, ag o gontel was. Voilà. Hij brummen, is de gommers gaan dat bij mocht, wille kariën. Maar droog een tam de hivrie, droog de vrie niet. Maar droog een tam de zuskoer, droog zuskoer niet. Maar droog een tam de hivvoisken, hoe red je? En maar droog die los. Voilà, maar die. Oh, niet het waar. Die zijn rare plat braas. Van door. Non, van door. Oh, mais. Oh, baigou. Avec les filles, qui ont appris d'Israélien, la pose du grond de l'onture, la fourchette éventuelle. A die gars, die zieuwen, à lac die vrieber, les Mélandais. Bon, c'est une aberration d'armes.